welkom bij de nieuwste aflevering van onze PCOS-chat, waar we persoonlijke verhalen delen, maar ook bewustwording creëren en steun bieden aan iedereen die te maken heeft met het polycysteus ovariumsyndroom. We markeren namelijk de laatste dagen van PCOS Awareness Month en we willen daarom ook afsluiten met een bijzonder interview met Mirjam Thomas, een jonge vrouw die openhartig haar reis met PCOS met ons zal delen. Ze vertelt over de uitdagingen die ze heeft overwonnen, wat ze heeft geleerd en hoe ze nu omgaat met haar gezondheid. We hopen dat dit verhaal jou niet alleen inspireert, maar jou ook helpt om meer inzicht te krijgen in wat het betekent om te leven met PCOS. Luister mee. Mirjam, welkom in deze PCOS-chat. Voordat we in de diepte gaan over jouw PCOS-journey, zou je je even willen voorstellen? Wie is Mirjam Thomas? Wat doe je in het dagelijks leven? En hoe heb jij ontdekt dat je PCOS hebt? Ik ben Mirjam Thomas. Ik ben dus 23 jaar. Ik word in december 24. En in het dagelijks leven ben ik fysiotherapie-student. Ik ben dansdocent slash danser. En ja, ik hou ervan om creatief bezig te zijn, om met mijn handen bezig te zijn. Dus dat is eigenlijk wat ik over het algemeen doe. En ik heb ontdekt dat ik PCOS heb toen ik, als ik het goed heb, ik was 18 of 19. Hou me ten goede. Vanaf mijn 15e ongeveer, 14e, 15e, had ik dus last van onregelmatige menstruatie. Dus eigenlijk vanaf het moment dat ik begon met menstrueren, was het gewoon altijd onregelmatig. En natuurlijk in het begin denk je niet gelijk dat er iets aan de hand is. Omdat men je ook gewoon zegt van, like, ja, het is normaal in het begin. Na een tijdje gaat het zich wel normaliseren. Mhm. However, that was not the case bij mij. En ik dacht van nee, just to make sure dat er niets met me aan de hand is. Let me get everything checked out. En ik ging dus toen naar mijn huisarts. Ehm, Mijn huisarts heeft zijn medewerking toen wel gewoon verleend. Hij heeft me gelijk verwezen naar de gynaecoloog. En ja, daar kwam ik dus eigenlijk erachter dat ik PCOS had. En wat ging er in je om? Wist je al over PCOS? Was het iets heel nieuws voor je? Dus je hebt het van de gynaecoloog gehoord, neem ik aan. Ja, dus ik was wel een beetje bekend ermee, maar ik wist niet heel veel. Dat is omdat ik toevallig een dame kende die dus PCOS heeft. Dus via haar wist ik wel dat het bestond, maar ik wist eigenlijk nog niet veel erover. Dus ik heb het toen van de gynaecoloog gehoord en ze hebben me wel in het kort uitgelegd wat het is, maar niet in heel veel details. En er werd eigenlijk gewoon aan me gezegd dat ik online meer erover kan lezen. So I didn't get that much information. Ja. Um, ik ben toen wel research gaan doen. En ja, natuurlijk in het begin, als je nog niet veel weet erover, you're probably not gonna panic immediately. Maar when I read everything on the internet, wat de symptomen zijn, dat het risicofactoren kan zijn voor bepaalde ziektes en zo, I did start panicking a little. Um, En, maar at the same time was het ook een beetje een relief, omdat ik eigenlijk eindelijk wist wat er met me aan de hand was. Dus aan de andere kant ben je natuurlijk niet blij, want je denkt van mijn gunst, something is wrong with me. And I'm gonna have to live with it for the rest of my life. Maar aan de andere kant, there is some relief, want tenminste weet je wat er aan de hand is en dan Mhm. kan je wel iets eraan doen. Ah, nice. En hoe ben jij dan daarmee omgegaan? Want je zegt van ja, je weet dat er iets aan de hand is en je weet dan dat je tenminste iets eraan kan doen. Wat zijn stappen die jij hebt ondernomen om toch ehm, ja, positief te blijven en om het toch gewoon aan te pakken? Ja, dus in het begin.
Like I said, werd gewoon aan mij gezegd to look for information on the internet. Dat is dus eigenlijk dan ook het eerste dat ik heb gedaan om eigenlijk meer te weten te komen over PCOS. Maar er was heel veel informatie en some of the information was ook gewoon contradicting. Mhm. Dus je weet dan eigenlijk niet precies welke stappen je moet ondernemen of welke stappen het best zijn voor jou. Want je leest zoveel en je hebt niet bijvoorbeeld dat er iemand is that's kind of guiding you through the process. Want je moet het gewoon zelf doen. Want aan mij werd gezegd dat ik dus twee opties had. Of op de pil gaan of ik moest afvallen. Ja, I ja. struggled with my weight my whole life. Dus, maar dan nog was ik like, nee, ik kies liever daarvoor. Because that just seemed like the safer option. Mhm. Dus in het begin, I was honestly winging it. En dat heeft natuurlijk niet geholpen, want ik, ik deed niet wat je eigenlijk zou moeten doen te helpen with your PCOS. Maar het is ook omdat ik gewoon geen hulp had. Van, Ja. van niets, van geen enkele gezondheidsdeskundige, niet van de diëtist, nothing. Dus toen ik weer ging en ik niet was afgevallen, dan pas werd er aan me gevraagd van, wil je misschien naar de diëtist? En I was like, yes, thank you very much. Dit moesten we vanaf het begin hebben gedaan. En van wie Maar kwam ik de denk, vraag of je naar de diëtist wilde? Was het van je ja, dus ik, gynaecoloog? ja, dus ik heb mijn gynaecoloog volgens mij maar 2 keer gezien en daarna was het elke keer iemand anders. Dus Hmm. ik, dus ja, dus ik weet niet als het misschien studenten waren die in de opleiding of something, maar het was elke keer iemand anders. Ik heb mijn gynaecoloog echt maar 2 keer in het begin gezien en daarna niet meer. Oh, oké. Ja, omdat er eigenlijk ook werd gezegd van, ja, pas als je zwanger wil worden, dan pas kan je eigenlijk weer naar hier komen. Which is of course Klopt. not the best advice. Maar dat is wat ze je meestal zeggen. Klopt, ja. Dus vandaar dat ik maakte me daar ook niet druk. Ik dacht van, oké, I guess that's it. Maar nadat ik dus ben verwezen naar de diëtist, ben ik dus daarmee begonnen. En dat was volgens mij 6 maanden later, dus 6 maanden na mijn diagnose. En ik ben toen ook begonnen met de gym. Ik danste al, Mhm. dus dat was mijn beweging, maar it was not enough. Niet dat ik Ja. niet heb gedaan, maar het was niet genoeg. En hoe wist je eigenlijk dat het niet genoeg was? Um, Eigenlijk gewoon vanwege de symptomen. Want kijk, voeding en bewegen gaan wel echt samen when it comes to managing your PCOS. Mhm. Dus als één ding goed gaat en je verwaarloost het ander, is de kans dat je misschien bepaalde symptomen niet zozeer gaat ervaren, maar andere symptomen wel. And I Ja, was still struggling with the symptoms. En ik wist gewoon van, het was most likely mijn voeding. Maar qua beweging dacht ik ook van, misschien moet ik meer doen. Maybe I'm ja, not doing enough. Dus vandaar dat ik dan ook besloot van, oké, laten we misschien met de gym starten. Maybe doing something extra, moving my body just a little bit more, can also help. Dus dat is waarmee ik toen ben begonnen. Um, het heeft wel geholpen, want toen ik daarmee ben begonnen, I did start losing weight. Het ging wel beetje bij beetje hard. Dus niet de één keer dat ik zoveel ben afgevallen. ja, je moest echt geduld hebben dus. Ja, maar for the first time in my life, I was actually losing weight instead of Mhm. gaining weight. Ja, En het is iets waarmee ik echt al heel lang heb gestruggeld. Dus I was in shock when I saw that I could actually lose weight. En dat het wel mogelijk is voor mij. ja. Het was gewoon moeilijk omdat ik niet wist dat ik PCOS had. So I was eating all the wrong things. Mhm. En ik wist het gewoon niet. Dus ja, dat was eigenlijk mijn volgende stap. Dus de diëtist, met de gym starten. Volgens mij was ik 6 maanden in de gym. Ik trainde eerst met een personal trainer. En daarna alleen. Maar toen kwam COVID. Dus eh, alles was toen gesloten. En I realized dat ik de gym actually niet zo leuk vond. Mhm. Um, ik zag wel progress.
En dat vond ik leuk, but that was the only part. But I actually felt miserable going to the gym. Ik vond het helemaal niet leuk. Ik voelde me zo uitgeput na de gym. Mhm. En I'm like, hoe komt het dat sommige mensen bewegen en ze zeggen dat ze zich beter voelen en ik voel me gewoon 10 maal erger dan voorheen. Ja. Terwijl ik dat nooit had met dansen. Like, er zijn trainingssessies waarbij we echt uren bezig waren en I still enjoyed every second of it. Ja. Dus ik was toen wel gestopt met de gym. En het bewegen was ook op een laag pitje, want vanwege COVID, weet je, je moest in je huis blijven, je kan nergens gaan. Dus het Mhm. bewegen was wat minder, maar um, ik, de diëtist was er nog. Dat was ook een tijdje on hold, maar ik had toen wel al wat informatie gekregen omtrent how to eat. Dus ik had eigenlijk een dieetlijst. Dus ik had toch wel iets, something to work with. Ja. Ja. En je haalde aan het begin dat je ook een dance teacher bent. En ik weet het ook toevallig dat je een Ja. Heels Plus dance teacher bent. Ehm, Vertel, hoe is dat een beetje tot stand gekomen? Dat is eigenlijk, that happened much later. Het is echt recentelijk. Ik denk Mhm. dat ik nu al 3 maanden, dat ik al 3 maanden dansdocent ben. Mhm. Dan zelf doe ik wel echt vanaf kleins af. Ik deed dus ballet, daarna was ik bij de Mysticals. Dus daar heb ik kennis leren maken met verschillende dansstijlen. Ik heb dan ook gewoon workshops gedaan on the side. En ik kwam dus eigenlijk erachter dat ik eigenlijk more dat ik heels dance classes leuk vond en more de feminine dansstijlen. Dat vond ik gewoon leuk en daarin was ik ook gewoon veel beter. Ehm, ik had wel een beetje pech met het, like er was wel een moment waar er dus een heels class was, maar toen kon ik niet. Dus ik kon dat niet volgen. En daarna had je geen heels dance classes meer. Gewoon once in a while een workshop. En ik vond het leuk, maar ik vond dat dat eigenlijk niet genoeg was. The thing is, als je me een paar jaar geleden had gevraagd als je me had gezegd dat ik dansdocent zou worden, heels dance teacher, dan heb I wouldn't believe you. Ik zou echt eerlijk zeggen. I would be like, me, girl, no. Ja, ja, ja. En Maar mhm, is eigenlijk dit jaar, at the beginning of this year, want ik was een tijdje gestopt met dans, heb ik dus na heel lang weer een heels workshop gevolgd mhm, van iemand met wie ik dus danste. En het was gewoon, het was echt de best heels workshop I've ever been to. ja, En het was volgens mij echt iets van 3 uren. Maar ik voelde me zoveel beter after. Ik was like, okay, I actually want to keep doing this. Dus ik moet echt ja, een manier vinden. En niet lang daarna, of ja, ik dacht wel, want het was eigenlijk in januari. En dan een paar maanden after, zag ik dus de Gelatos. Ik volgde de Gelatos al een tijdje. Ehm, en ik zag dat ze dus op zoek waren naar, ze waren eigenlijk op zoek naar dansers. And after thinking about it, I decided to sign up. Ik heb een dansvideo gestuurd en ook nog wat informatie over mezelf, ook omtrent mijn danservaring, because that was also really important. En ik werd toen uitgenodigd voor een auditie. En bij mijn auditie werd er dus ook meer verteld over Gelato's Dance Company, wat ze allemaal doen, waarvoor ze staan en eigenlijk ja, alle dansstijlen die dus daar ook voorkomen. En ik was echt van, oké, I definitely want to be part of this. En dat is eigenlijk dus ook gebeurd, want er werd allemaal gevraagd als ik ook deel zou willen uitmaken van het team als heels dance teacher. And of course, I said yes, maar dat weten we eigenlijk al, because I've already been teaching there for a while. Dus ik heb toen ja gezegd en ik ben niet gelijk begonnen met doseren. Ik heb eerst classes gevolgd bij Gloria zelf.
Omdat ik ook weer even er weer erin moest komen. En ja, na enkele maandjes begon ik dus met het teachen van mijn eigen dansclasses. En dat doe ik dus tot nu toe nog steeds. Dus ja. Mhm. En hoe heb jij gemerkt dat dansen invloed heeft gehad op jouw PCOS? Want je zegt je voelt je goed wanneer je danst. Heb je ook gemerkt aan je symptomen dat dansen iets heeft veranderd bij jou? Ja, dus eigenlijk de way that I notice dat het iets heeft gedaan voor mij is, ik heb vaker periodes, of ja, ik heb vaker periodes waar ik misschien minder beweeg en daarna weer start met bewegen. Dus het is een beetje on en off. En ik had dus eigenlijk weer een periode waar ik niet zo actief was en ik ook niet echt danste. Mhm. En toen ik weer daarmee ben begonnen, hoewel mijn voeding nog niet was wat het moest zijn, because I did fall off track with my food. I really am still figuring out wat ik moet doen daar en wat het best werkt voor mij op lang termijn. Ja. Dus you need to understand qua voeding, I wasn't really eating the right things. Dus het enigste was eigenlijk dat ik echt anders deed, of dat echt anders was voor mij, was dat ik weer begonnen was met dansen. That Ja. was the only difference. En ik zag toen dus wel, dus mijn periode was heel erg onregelmatig. En bij mij betekende dat mijn periode eigenlijk gewoon niet komt. Komt like pas na misschien, I will skip like a couple months. Dat is het bij mij meestal. Mhm. En ik merkte dat het toch wel weer begon te komen, beetje bij beetje. Dus het is nu wel enkele maanden, ik denk vanaf mei tot, ja, vanaf mei of juni tot nu kan je zeggen, dus september. Mhm. Het is natuurlijk niet perfect, because it takes a bit longer om echt gewoon, om het echt te reguleren. Maar I did start noticing that my period was coming a little bit more often. Ja. Toen That's wist ik very eigenlijk good. al van, I'm already doing something different. En Ja. dat is eigenlijk de first symptom bij mij that usually improves. Wanneer ik iets doe dat helps, merk ik meestal dat mijn periode regelmatig begint te worden. Dat is echt het eerste dat ik opmerk bij mij. Zijn er nog andere symptomen waar je echt last van hebt? Ja, dus natuurlijk zijn er like wel momenten waar ik meer last heb van bepaalde symptomen. Mhm. Maar vanaf het begin, als ik kan herinneren, ik struggelde wel met mood swings. Mhm. En dat was eigenlijk ook iets waarmee ik zat, want ik vond het echt vreemd. Ik dacht van, how does my mood go from 0 to 100? Like, iets klopt niet. En Ja. dan denk je ook echt van, maybe there's something wrong with me. Dus dat was eigenlijk ook iets that's why I also felt very relieved toen ik erachter kwam dat dat een van de symptomen was. Want ik wist toen eindelijk waarom ik dat ervaarde. Ik heb dat nog steeds een beetje, maar dat gaat nu wel veel beter. Because I did learn to manage my moods a little bit. Mhm. Wat hadden we nog meer over? Oh, fatigue. Ja, Mm. dat, dat is ook iets waarmee ik toen al struggelde. En nu nog steeds. Mhm. En Maar wanneer je slaapstoornissen. zegt fatigue, kan je ons like een beeld geven van, ja, voor de mensen die niet weten wat fatigue is gewoon Ja. Mhm. oververmoeidheid. Um, hoe uitte zich dat bij jou? Ehm, dus bij mij was het eigenlijk, je voelt je gewoon moe. All throughout the day. Al heb Mhm. je bijvoorbeeld 7 tot 8 uur geslapen, dan nog is het alsof je bijna geen energie hebt. Mm. En ook bijvoorbeeld, every single day I had to take a nap. Want het begon eigenlijk vooral op de middelbare school, had ik het meest last van mijn symptomen. Dus dan na school was ik dan, op school was ik al moe. Na school nog meer. So I would take very long naps. En wanneer je wakker wordt, is het al zo laat en dan moet je gewoon gelijk studeren en dan you can't really do much with the time that you have left.
Of als ik misschien, ik werkte ook part-time. Oh ja, ik ben ook promotor in het dagelijks leven voor een bedrijf. Mhm. Ja. Dus dat deed ik soms ook. En dan, als ik dat had gedaan, naast ik kom thuis van school, ik misschien baden eten. Ik kon misschien een uurtje liggen en daarna moest ik mijn promo doen. En als ik thuis kwam, had ik gewoon geen energie om nog schoolwerk te doen. Dus Zo. toen begon het eigenlijk al. En nu nog steeds, want nu heb ik vanwege mijn studie, I have even longer hours, or I spend even longer hours op de faculteit. Want nu is het niet van 8 tot 1, maar soms zelfs van 8 tot half 8 tot half 3. Je moet ook oefenen voor praktijkvakken. En wat betreft studeren, je besteedt veel meer tijd aan studeren nu dan bijvoorbeeld toen ik op de middelbare school was. Dus it's just constantly feeling tired. En Mhm. bij mij, what also makes it worse, is dat ik eigenlijk, that's my last symptom, slaapstoornissen. Oh, ja. Van, van tijd tot tijd heb ik echt last daarvan. En dat helpt dan natuurlijk niet, want als je met die 8 uur slaap al moe bent, Mhm. all throughout the day. Lastig als je maar een paar uurtjes hebt geslapen. Ja, ik Dus snap het. dat is wel echt minder. Ik heb dus Mhm. wel momenten waar ik minder last heb ervan en dan momenten waar ik meer last heb ervan. Maar dat is het zo een beetje bij mij qua symptomen. Ja. En als je nu kijkt naar, dus gewoon naar hoe je omgaat met je PCOS. Je hebt het Mhm. vanaf je 18 of 19 bent en je bent straks 24, zei je. Ja. Als je nu gewoon kijkt naar vanaf je het wist en tot op dit moment, wat zou je zeggen dat jouw grootste uitdaging is met deze symptoom, met dit syndroom? Um, I would say bij mij, Mhm. wat is mijn grootste uitdaging? Dus when it comes to managing the symptoms zelf, um, is het eigenlijk gewoon staying consistent. Mm, Want je kan bijvoorbeeld iets doen, het helpt misschien wel, but if you're not consistent, komen die symptomen gewoon gotcha. weer. Yes. Dus staying consistent met eigenlijk dingetjes die eventueel kunnen helpen. I would say that has been my biggest challenge. Want het is iets waarmee je leeft, you live with it for the rest of your life. True. Dus je kan bijvoorbeeld niet nu gezond eten en over een paar jaar zeggen je doet dat niet meer. Want dan eigenlijk, like, all your hard work will go to waste. Want dan ga je weer constant dealen met die symptomen. En daar ben je eigenlijk gewoon weer at the beginning. Ja. Dus je moet dingen doen waarvan je weet dat je het op lang termijn gaat kunnen volhouden. Dus I would say ook gewoon like staying consistent with some of those things is een beetje een struggle voor mij. Want ik heb dan momenten where I fall off. Maar het is dan zo moeilijk voor me to get back up. Omdat je dan echt het gevoel hebt dat you lost all of your progress. En je weer vanaf punt nul moet beginnen. Mhm. Dus dat is eigenlijk wel iets waarmee ik struggle. That I don't get back up as quickly as I would like to. Yeah, yeah. I think a lot of ladies struggle with that. Yeah. And especially ladies with PCOS. Ik denk dat jij echt niet de enige bent, want ook ik in mijn PCOS journey, ja, heb momenten waar ik terugval en dan toch wil je toch wel sneller erbovenop komen, maar Mhm. het gaat toch niet zo snel als je zou willen. Dus het is eigenlijk ook een proces, hè. Wanneer je Exactly. terugvalt, moet je je habit als het ware opnieuw creëren. En dat kan soms ook uitdagend zijn. Dus I feel Ja. you. I feel Ja, you. ja, dat is het echt. En ik denk vooral wanneer je bijvoorbeeld weet van oké, I'm gonna give an example. Ik wist bijvoorbeeld at some point kan ik, wat betreft mijn conditie for example, kan ik misschien, let's say if I would go for a walk,
At some point kan ik misschien 4 rondjes lopen binnen een uur. Ik geef gewoon een voorbeeld. But then when you fall off track and you get back up, wil je eigenlijk gelijk weer starten waar je bent geëindigd. But most of the time moet je echt weer even een stapje terugnemen. Precies. Dus dan probeer je misschien die 4 rondjes binnen een uur, maar dan zie je dat het langer duurt. Klopt, And ja. then you're disappointed. Dus dat is gewoon like een tiny voorbeeld. En dat is ook iets waarmee ik struggle, is that I wanna continue where I left off. Maar ik ben niet meer daar. Ik ben eigenlijk weer een beetje teruggevallen. Dus you have to figure out waar je eigenlijk bent. En dan van daaruit beetje bij beetje. En it takes a lot of patience. I'm not always patient. Dus dat is dan ook echt iets dat ik ook echt heb moeten leren. Is om Mhm. echt geduld te hebben met mezelf. Ja, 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 heel belangrijk, heel belangrijk. Ik denk dat dat ook het geval is voor mij, to be very patient. En ik denk dat vele andere vrouwen met PCOS dat ook meemaken. Nou, Mhm. Mirjam, waarom zeg ik Mirjam? Mirjam, tot slot. Ehm, het is PCOS Awareness Month. En dat Mhm. is ook de reden waarom ik gevraagd had om even een gesprek met je te hebben, om ook jouw kant van het verhaal te delen. Want je bent zelf een vrouw met PCOS en ja, het is goed om van andere vrouwen te horen wat ze allemaal meemaken en hoe zij ermee Mhm. omgaan, zodat vrouwen Klopt. ook weten dat they are not alone. Wil ik je tot slot vragen, heb je een boodschap voor andere vrouwen met PCOS? Misschien tips, 3 dingen dat ze zeker moeten doen of overwegen in hun journey tot balancing their PCOS. Yes. So the first thing I would say is eigenlijk to take baby steps. En als baby steps te groot zijn, dan neem je zulke kleine stapjes waarbij je een microscoop nodig zou moeten hebben om ze te kunnen zien. Dus dat is één ding dat ik alvast zou meegeven. Taking baby steps really goes a long way. Ik heb dat ook ervaren. Every time I would try to rush things, ging het mis. Maar op momenten where I would really slow down and take tiny steps, merkte ik dus wel that I would make a lot more progress. En dat mijn progress ook langdurig, like, het was eigenlijk like long-term progress. Ja. The second thing is eigenlijk, ja, de 2 dingen that they usually advise is eigenlijk om te letten op je voeding en moving your body. Mhm. Dus dat is iets dat je zeker, that's not really something you can compromise on. Je kan niet zeggen, ik ga niet letten op mijn voeding of ik ga niet sporten. Because Ja. those are 2 things that will really help you long term. Mhm. Al is het bijvoorbeeld, al moet je beginnen met 1 keer in de week going for a walk in de buurt. Al moet je daarmee starten, it's something. Ja. Dus ook daar gewoon, um, don't make it too difficult for yourself. Ook daar gewoon zou je dan die baby steps moeten toepassen. En het laatste is eigenlijk to be patient and not to be too hard on yourself. Ik denk dat het Amen iets to is voor that. me. Ja, I think a lot of women with PCOS struggle with that. Vaak genoeg willen we heel snel resultaten zien, maar snap dat je met een aandoening te kampen hebt waarbij je meestal wel meer tijd nodig hebt. Because your Klopt. body doesn't function like someone's body that doesn't have PCOS. Dus zij gaan hoogstwaarschijnlijk snelle resultaten zien. That even if you're doing the same thing, they will most likely see results faster than you. Wil niet zeggen dat you're not making progress. En daarom moet je daar wel echt gewoon geduld hebben. Het neemt meestal ook gewoon tijd to figure out what works for your body and for your type of PCOS. Dus dat is daarom ook echt belangrijk. And to just be kind to yourself all throughout the process.
helemaal. Je kan het niet beter gezegd hebben. En ik wil toch ook even toevoegen, vooral dat gedeelte waar je zegt van dat je geduldig moet zijn met jezelf, maar dat Mhm. je soms ook je ehm, niet echt alleen moet kijken van naar de numbers on the scale. Toch? Dus want je zei van ook al lijkt het Klopt. soms dat je geen progress hebt gemaakt, je maakt wel progress en dat hoeft niet per se te zijn dat the numbers on the scale are going down. Maar Precies. misschien betekent Mhm. het dat voor jou, dat je je beter voelt. Je mental health is al een stukje beter. Weet je, het kunnen op Mhm. andere manieren zijn dat je die progress maakt. Ik Juist. denk dat we Eigenlijk vaak, non-scale victories noemen ze yes, het. ja, ik denk dat we dan soms echt gefocust zijn van, oh, ik moet zoveel kilo hebben verloren. Of weet je, ik moet dit, ik moet dat. En we verliezen zicht op van hoe we ons eigenlijk voelen. Terwijl misschien voel je Exactly. je vele malen beter dan, like, zeg maar, een aantal maanden geleden toen je die veranderingen niet had aangebracht. En nu voel je je, weet je, nu voel je je helemaal weer Ja. Mhm. vernieuwd en verfrist. Dus ja, nee, Mirjam, I want to thank you so much for sharing your story. Um, En ik weet zeker dat er andere vrouwen zijn die zich terug zullen vinden in jouw verhaal. En natuurlijk bedankt ook voor de tips die je met ons wilde delen vandaag. En Yes. we blijven jou ook poweren. En we zijn blij met de bijdrage die jij levert ook aan PCOS Awareness Month. Um, en wat zouden zeggen, ga zo door. En hopefully tot de volgende keer in de PCOS chat. Misschien dat je ons nieuwe tips kan geven. Ja. Of dat je misschien iets hebt ontdekt voor jezelf en je denkt echt zo van nee, dit moet ik delen met de vrouwen. Yeah, sowieso if I notice that something is really helping or really effective, Mhm. deel ik dat zeker wel. Yes. Nee, ik wil je echt bedanken voor je tijd en voor je story. En ja, tot een volgende keer zou ik zeggen. Yes, and thank you for inviting me also. Ik vond dit super leuk. En ja, ik hoop dat we dit nog een keertje kunnen doen. Ik hoop het ook, sowieso. Daar sta ik zeker open voor. Yes, Okay, thank you. yes, Bye bye. bye. Hi, ik ben Clarissa van PCOS Awareness Suriname. En dankjewel dat je naar de PCOS chat daarnet hebt gekeken. Hopelijk vond je het heel leuk, maar ook informatief en leerrijk. Als je leuk vindt wat we doen, geef onze Facebookpagina PCOS Awareness Suriname een dikke like en volg ons. Of je kunt je ook aansluiten tot onze WhatsApp groep. En dan blijf je op de hoogte van alle nieuwtjes en activiteiten die we plannen. Nogmaals dank en tot de volgende keer. Bye bye.